Om te solliciteren heb je vaak een cv of een brief nodig. Maar voordat je dat hebt gemaakt, is het belangrijk om na te denken over een aantal vragen. Dat helpt jou namelijk om jouw cv zo goed mogelijk in te vullen. Het helpt jou namelijk om jouw brief zo goed mogelijk te schrijven. Dat zijn deze vragen. Wie ben ik? Wat weet ik? Wat wil ik? En wat kan ik? En deze vragen die kunnen misschien soms wat lastig zijn. En daarom is het goed om daarover te blijven nadenken. Om daarover te hebben met jouw begeleider en met mensen in jouw omgeving of misschien jouw docent van school. Het is niet erg als je nog niet meteen de antwoorden weet. Dus neem ook je tijd om daar goed over na te denken. Laten we ze allemaal even één voor één langs gaan. Wie ben ik? Vaak wordt ook in een brief of straks in een sollicitatiegesprek ook gevraagd: wie ben jij? Welke persoonlijke eigenschappen heb jij? Ben jij iemand die heel erg ervan houdt om onder de mensen te zijn, veel samen te werken met collega's? Of ben jij iemand die liever individueel werkt, die het prettig vindt om zelf dingen aan te pakken? Dat is allemaal oké. Maar het is wel belangrijk om te weten wie jij bent, wat jij leuk vindt, waar jij energie van krijgt, waar jij niet over kan ophouden met praten, waar jij blij van wordt. Dat zijn allemaal vragen die je jezelf kunt stellen en daar een antwoord op probeert te vinden. In een naslagwerk hebben we heel veel van die vragen, dus neem ze rustig door en bedenk bij elke vraag een antwoord. En nogmaals, als je het niet weet, vraag het aan jouw vrienden, vraag het aan familie, mensen die jou misschien beter kennen. Wat weet ik? Dat gaat over welke kennis heb je? Vaak is dat iets wat je hebt geleerd in jouw opleiding. Of misschien bij cursussen of andere korte trajecten. Bijvoorbeeld, ik weet heel veel over Excel. Of ik weet heel veel over AutoCAD. Of ik weet heel veel over de inburgeringswet. Dus jij weet het beste wat jij weet. Dus denk daar goed over na. Wat wil ik? Ja, dat is een hele belangrijke om gericht te kunnen solliciteren. Wat wil ik in mijn volgende functie? Wat wil ik in mijn stage? Wat wil ik bij mijn BBL-plek? Vaak word je een beetje geholpen door de opleiding die vertelt wat voor soort stage of wat voor soort BBL-plek je moet vinden. Maar soms moet je ook zelf bedenken, wat vind ik zelf het allerleukste? En dat kan van alles zijn. Inhoudelijk, ik wil een baan waarbij ik veel kan samenwerken met andere mensen. Of ik wil een baan waarbij ik veel contact heb met klanten. Of ik wil een baan voor maar 3 dagen per week. Of juist een fulltime baan van 40 dagen of 40 uur per week. Dus wees zo specifiek mogelijk. Denk goed na. Wat zijn allemaal verschillende onderdelen in de baan of stage wat ik wil? Zodat jij dat ook zo goed mogelijk kan vertellen aan de werkgever. Zodat je dat zo goed mogelijk kan vertellen of beschrijven in jouw motivatiebrief. En tenslotte, wat kan ik? Wat zijn competenties wat jou uniek maakt? Dus bijvoorbeeld, ik kan heel goed organiseren. Of ik ben iemand die heel erg stressbestendig is. We hebben allemaal competenties. We hebben allemaal kwaliteiten. En het is voor jou dus belangrijk om te bedenken wat dat is voor jou. Denk daar goed over na en nogmaals, bespreek het met mensen in jouw omgeving. Je hebt een leuke vacature gevonden via internet, via de UAF vacature nieuwsbrief, via jouw trajectbegeleider of via jouw vrienden.
Heel leuk. En nu moet jij gaan solliciteren. En daarbij wordt gevraagd naar een motivatiebrief. Soms wordt het ook een sollicitatiebrief genoemd. En deze twee woorden betekenen eigenlijk hetzelfde. Een motivatiebrief is heel belangrijk. Naast jouw cv geeft de brief ook een indruk van jou aan de werkgever. Dus zorg ervoor dat het een goede weergave is van wie jij bent, wat je kan, wat je wil en wat je weet. We gaan nu de brieven goed bekijken en per stuk gaan we samen kijken wat wel of wat niet goed is. Je ziet hier aan de linkerkant een brief die nog verbeterd moet worden. Daar staan nog wat spelfouten in. Het is nog niet helemaal goed gemotiveerd. Ja, het kan gewoon allemaal wat beter. En aan de rechterkant zien we een brief die verbeterd is en een stuk overtuigender is. En ook de werkgever enthousiast maakt over wie jij bent en ervoor zorgt dat jouw kans groter is om uitgenodigd te worden. Het is belangrijk om ook te onthouden wat belangrijk is bij het schrijven van een brief. Tegenwoordig schrijven we een brief op de computer en sturen we dat ook per e-mail. En omdat je het op de computer schrijft, kan je makkelijk gebruik maken van bijvoorbeeld Word, die jou helpt om spelfouten te herkennen en die eventueel aan te passen. Zoals beginnen, dat moet met dubbel N, of structuur met dubbel U. Dus zorg ervoor dat als je een brief maakt, dat het in de Nederlandse taal is ingesteld, zodat het jou helpt om fouten te herkennen. En daarnaast zorg er ook voor dat je gebruik maakt van 1 lettertype en 1 lettergrootte. In deze brief is dat al heel goed gedaan. We gaan nu per onderdeel bekijken wat de belangrijkste tips zijn. De introductie, het begin van jouw brief. De aanhef. Een brief, maakt niet uit naar welk bedrijf je het schrijft, een informeel of een klein bedrijf of een heel groot internationaal bedrijf. Onze tip is dat je het wel formeel en professioneel houdt. Dus begin niet met hallo mevrouw Nina. Maar als het kan, geachte mevrouw en dan de achternaam van de persoon die in de vacaturetekst staat. Vaak staat daar namelijk een naam bij. Als dat er niet bij staat, dan kan je gebruik maken van geachte heer-mevrouw. In de introductie vertel je ook waarom je deze brief schrijft. Waar je de vacature hebt gevonden bijvoorbeeld en waarom je zo enthousiast bent geworden. Dit stukje hoeft niet heel uitgebreid en lang, maar 2 of 3 zinnen. Dat is wel voldoende om te vertellen waarom je deze brief schrijft. De tweede alinea gaat over de motivatie. Dus waarom wil je deze baan? Waarom wil je bij dit bedrijf werken? Waarom wil je per se deze stage en niet een andere stage? Dus jouw motivatie is heel belangrijk om hier te benoemen. Boven de streep zien we weer het stuk wat nog verbeterd moest worden. Je ziet hier ook spelfouten of spaties wat te veel is, dus let daar ook op. Maar daarnaast zorg ervoor dat je ook een goede motivatie hebt. Vertel ook iets over wat jouw unieke motivatie is, waarom je bij dit bedrijf wil werken. Maak het ook persoonlijk als dat kan. De volgende alinea gaat over jouw geschiktheid. Dus hier vertel je over wat jij al weet en wat jij kan om deze functie uit te voeren of om deze stage te doen. En daarbij kan je dan denken aan dingen die je hebt geleerd in jouw opleiding of bij cursussen of wat jij hebt geleerd in jouw werkervaring of vrijwilligerswerk als je dat hebt gedaan. Dus het gaat erom welke kennis heb je, wat weet jij, wat belangrijk is voor deze functie waar je naar solliciteert.
Dus wees wel specifiek over wat jij vertelt. Want het moet alleen belangrijke punten zijn die belangrijk zijn voor deze functie of voor deze stage. En dan de afsluiting. Ja, de afsluiting zijn de laatste paar zinnen en je denkt misschien dat is niet zo heel erg belangrijk, maar zorg er ook voor dat je hier goed afrondt. Ook nogmaals, geen spelfouten en probeer dat ook professioneel af te sluiten. Bijvoorbeeld, graag kom ik langs om kennis te maken en u meer te vertellen over mijn motivatie. Is heel netjes en professioneel en zakelijk. In een naslagwerk hebben we nog meer voorbeeldzinnen, zodat je er eentje uit kan kiezen wat bij jou past. We hebben nog een aantal tips voor jou om een goede motivatiebrief te schrijven. Allereerst, lees de vacaturetekst goed door en noteer alle functie-eisen. Dit kan jou namelijk helpen om een betere brief te schrijven. Als bijvoorbeeld wordt gevraagd, we zoeken iemand die ambitieus is en jij bent iemand die ambitieus is, schrijf dit dan ook op in jouw brief. Dus de vacaturetekst is voor jou een hele goede bron om jouw brief zo goed mogelijk te maken. Tweede punt, maak je brief geen herhaling van jouw cv. Een cv is heel belangrijk, het geeft je eerste indruk. En in jouw brief beschrijf je uitgebreid wie jij bent, wat je kan, wat je wil. Natuurlijk mag je wel iets vertellen over jouw werkervaring, wat ook in jouw cv staat. Maar zorg ervoor dat jouw brief niet een volledige herhaling is. Het derde punt is, gebruik één lettertype. Het liefst hetzelfde als op jouw cv. Let erop dat de lettertype goed en duidelijk leesbaar is en ook de lettergrootte. Maak de brief dan ook niet langer dan 1 pagina. Een werkgever of een recruiter die heeft niet zoveel tijd om alle cv's en brieven te bekijken. Dus zorg ervoor dat jouw brief maximaal 1 pagina is. Laat de brief ook altijd lezen aan iemand anders voordat je deze verstuurt. Bijvoorbeeld door jouw begeleider. Dat kan ook zijn een docent of jouw taalmaatje of een goede vriend of vriendin. Iemand anders kan misschien jou toch nog wat tips geven, waardoor jouw brief nog iets beter wordt. Een sollicitatiebrief tegenwoordig is nooit meer handgeschreven, maar getypt via de computer. En je verstuurt het ook vaak per e-mail of via een website en niet meer per post. En omdat je het op de computer doet, kan een programma zoals Word je ook helpen met het voorkomen van taal- of typfouten. Dus zorg ervoor dat jouw taal op Nederlandse taal is ingesteld, zodat het systeem voor jou spelfouten kan herkennen en dat je die eruit kan halen. Heel veel succes!